Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Zita Jezus Leïtou vindt dat openbaar vervoer een grotere prioriteit voor de overheid moet zijn. Gisteren bij de presentatie van nieuwe bussen van het ABC busbedrijf gaf ze aan dat als iedereen op een goede manier gebruik kan maken van het openbaar vervoer, dat zeker zal bijdragen aan onze economie. Ze wil het openbaar vervoer ook meer als een prioriteit gaan beschouwen. Een van de punten die haar zeer aanspreken is het feit dat het ABC busbedrijf werkt aan een app waarbij het voor iedereen duidelijk is wanneer de bus komt, waar die naartoe gaat en hoe laat die gaat komen. Dat is niet alleen voor de mensen van Curaçao handig, maar ook voor bezoekers, aldus Zita Jezus Leïtou. Minister Zita Jezus Leïtou sprak gisteren bij de presentatie van 7 nieuwe bussen door het ABC busbedrijf. John Seintje, directeur van het busbedrijf, was trots en blij voor de chauffeurs. De nieuwe bussen bieden zitplaats aan 52 passagiers. De carrosserie bestaat uit een Volvo dieselmotor en de bovenkant van de bus is gemaakt door het bedrijf Marco Polo in Brazilië. Daar zijn de voertuigen geassembleerd en vervolgens naar Curaçao getransporteerd. Meer bedrijven hebben minder vertrouwen in de economie van Curaçao. Dat blijkt uit een onderzoek van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Dit is gedaan in verband met de conjunctuur-enquête van december 2018. 56% van de ondervraagde bedrijven had een afname van de omzet vergeleken met de afgelopen periode. In 2017 was dat percentage nog geen 50%. Daar staat tegenover dat bij 38% van de bedrijven wel de omzet is toegenomen. Niettemin kan worden gesteld dat er meer mensen onzeker zijn over de economie van Curaçao. Morgen zal in de rechtbank een nieuwe regiezitting worden gehouden voor de zaak tegen oud-minister van Financiën George Jamaluddin. Enkele weken geleden vond de eerste regiezitting plaats. Jamaluddin wordt verdacht van betrokkenheid bij het organiseren van de moord op politicus Helmin Wiels. Die is op 5 mei 2013 doodgeschoten. Tijdens de eerste regiezitting zei Jamaluddin dat hij ervan uitgaat snel vrij te komen. Volgens hem zal tijdens de daadwerkelijke behandeling van de zaak door zijn advocaat overtuigend bewezen kunnen worden dat hij niets met de zaak te maken heeft. De stichting Help de schoolkinderen van Curaçao samen met de stichting Help Curaçao heeft gisteren een container afgeleverd aan het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Deze container werd in aanwezigheid van minister Hensley Koeiman geopend. Het gaat om allemaal goederen die beschikbaar worden gesteld aan maatschappelijke en sociale instellingen op Curaçao. Dat wordt geheel belangeloos gedaan door scholen en instellingen in Nederland. Koeiman hielp ook met het uitruimen van de container. Het Surinaamse voetbalelftal Robin Hood is de winnaar geworden van de CONCACAF Caribbean Club Shield. Dat is het toernooi dat de afgelopen dagen op Curaçao werd gehouden. Gisteravond wist Robin Hood met 1-0 te winnen van Club Franciscain uit Martinique. Robin Hood won vorig jaar ook dit toernooi en heeft daarmee de titel geprolongeerd. Naar aanleiding van de verwoestende brand van de Notre-Dame in Parijs zijn gisteren veel goederen binnengekomen. Franse miljonairs en ondernemingen stellen honderden miljoenen euro's beschikbaar voor de wederopbouw van de kathedraal Notre-Dame de Paris. Het luxegoederenconcern LVMH en de familie van LVMH-oprichter Bernard Arnault stellen 200 miljoen euro beschikbaar voor het herstel van de kerk. De gift volgt op de mededeling van François-Henri Pinault van het ook in luxe artikelen actieve bedrijf Kering. Pinault heeft laten weten 100 miljoen beschikbaar te stellen. En zo zijn er meer miljardairs en bedrijven die hebben aangegeven veel geld beschikbaar te stellen voor de wederopbouw van het iconische Notre-Dame. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.